Je maakt je vogelhokjes. Ik maak je de vogelhokjes. En hoeveel hokjes heb je dan in je leven maken? Voor mij ging je er nou ongeveer, mogelijk hoor, tot hele longen. Ja? Ja, ze zitten al in het botlongen, maar daar kan ik niks aan doen. Nee, oké, snap ik. Ze nemen ze wel mooi hier voor je, nemen ze wel mooi. Oké, Kunnen maar... ze zich mooi nemen, zeggen ze dan. Ja, altijd. Aha. Maar je hoort dus nou wat die spanning, maar hoeveel hokjes heb je maken? Hoeveel had ik hingen, hè? Ja, Ik heb meer dan 800 hingen. potverdikke. Ja. En we hebben daar al deze hokjes. Deze hokken die hebben daar tussen 4 dorpen. En daar binnen. Rien, Lichtenweerm, Henaat, Itens. Maar ga je elke beam dan hierin omkrieten en dan zitten ze in een hokje van jou in je op, of net? Nou, Roewoy zit er 2 tussen. En dan weer een hokje. Oké. Maar zouden dan in dit gebied ik meer vogels wijzen dan in een willekeurig oorgebied in Friesland? Omdat je zoveel van die hokjes binnen? Nee. Nee, maakt het geen verschil? Het maakt het niks uit. Oh, Als wij in Gastelon komen, ja, of dan zullen die bij hem in de schillen, dan hoeveel vogels ze dat hebben binnen. oké. Maar ja, heeft het dan wel zin wat je doet? Ja, dat is het nog correct. Oh, Dat mooie, ja, dat mooie zien kennen. hoe? Nou, die mosken, ja, bij je achterhuis, bergen mosken, Oh ja. pimpelmezen, koolmezen, van die oranjebrasjes, van alles wat. Het is zo mooi goed. Maar dus je weet het net helemaal zeker of het zin heeft, maar je doet het toch? Ja, zeker. Want dit is een aardigheid dit. Als je weer mooi maakt, Frans. Hartstikke mooi, hè? Oh, jongen, wat is het fijn. Dit kan niet mooier. Misschien krijg je aan het wel een heel groot alder. Ja. Nieuw-Zeeland is ook al. En Australië. Wat ben je meer? Vliegen achterstevoren, toch? Die vogels. Wat zeg je toch? Vliegen achterstevoren, toch? Die vogels. Ja. Vliegen allemaal achteruit. Oh, mooi. En bouwen. Ja, Ja. Jo bent wat lieftallige assistent van Frans? Wij moeten kijken. Sorry, Ja, dat opnieuw. Ja. Nee, ik ga altijd met Frans met. Ja, dat Oké. is zo kom, dat is een beetje erin rolt. Leer een hele hoop van Frans. Oh ja. Dus Dan ja, ben je de wereld van vogels, hè? ik ben al heel vogels, ja, Ja? onvoorstelbaar. Maar dat is dus dankzij hem, dat kennen door. Ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Dan moet je er even goed voor staan, ja. Anders leg je haast weer onderin. Nou, Heeft hij wel een smol? hier heb ik alles gezwommen, ja. Levensgevaarlijk dit. Jo, heb er wel wat voor oor. Ja, de hele ganse dag hier wat op die trap rondvliegen. Dat is net best. Komt u weer naar beneden? Komt die naar beneden. Volgende. Oh, die komt gewoon op elke BMI in, Jelle? Ja, zoiets. Wat zul je nou? Zal maar even zien. 1, 2. Er liggen 2 eieren in. Zo. Dus dan heb je jou eer van je werk? Nee, weer de eer van je werk. Ja, meestal hebben nou toch wel 95% vol. Ja, hè? Van de hokjes. Ja. Dus Frans in hokjes ben je wel populair bij Ik de ben heel vogels. populair. Ja, Wat zou dat dan wezen? ja, geen idee. Nee. Ik denk de liefde, ik en anderen zeggen dat rode dakje. Oké. Ik heb geen, ja. De liefde in combinatie met het rode dakje. Ja. En de aandacht.
Hij praat ook wel met vogels, heb ik soms het idee hoor. Ja? Ja. Je kan er nooit bij. Ze verstaan hem of hij versteert hun? Ja. Zoiets? Krijg de vogel. Nee, Ah, maar dit- dat is gekkies, maar dit is gewoon leuk. Nou, Frans is alweer bij het volgende hokje. Is net te horen, hè? Fjouwer. Wat? Fjouwer ooikers. Ja, wat voor eieren? Mus. Gewoon mus. Paaseieren? Gewoon mus.